Zo'n de moord op Marianne Vaatstra in 1999 bij Vinkleerster hebben 3 rechercheteams de zaak onderzocht. Het laatste team is in 2007 uiteengezet. Dit 3D-team had naar de zaak zoeken met hulp van nieuwe methodes en technieken. De resultaten van het onderzoek werden nou snel bekendmaken in het programma van misdierverslagjouwer Peter R. de Vries. Ja, dat doe ik verder geen mededelingen hoor. Het is wel zo van dat wij tot een bepaald scenario komen binnen, dat 3D-team, sinds 2007. Andere teams hebben er ik wel naar dat bepaald scenario. Maar wij hebben er in alle rust om werken kunnen en we hebben een soort onderbouwing daarvoor gevonden. Dat zal naar voren komen, ik in de uitzending. En wat voor scenario dat is, dat ken ik nou niet onjam, want anders dan trek ik alles uit het verband. Toch de jaren heen er naar verschillende scenario's jongen, die als de belutsenheid van asielziekers bij de dier van Marianne. Peter R. de Vries zei daarover op zijn site. Er is veel gespeculeerd over de rol van 2 asielzoekers. Maar uit onderzoek blijkt dat zij uitgesloten kunnen worden. De heid van Marianne wil net voor de camera reageren, maar zei dat hij meer hoop kregen had tot de moord op zijn dochter Marianne oplost worden zal. Juster ha ik met het Openbaar Ministerie en Peter R. de Vries praat. Ik ben verrast door de nieuwe wending in de zaak. De wet op het Stuitekken saneemt DNA-verwantschapsonderzoek dien door het Nederlands Forensisch Instituut. Als er niet uitkomt, oorwaagt het justitie om een grut vrijwillig DNA-onderzoek in de omjouwing van Vinkleerster te doen. Er is al gauw eens op praat, maar het is niet dien. Het grote verschil is dat toen een grootschalig DNA-onderzoek, dat kon alleen nog maar op de manier, dan moest de verdachte, de dierder, er een maai doen om hem te pakken. Dat hoeft nou niet. Het kan wezen dat een neef, een achterneef, achterneef zelfde kenmerken vertoont en dat dan op die manier steeds verder ziek tot uiteindelijk de verdachte.